Deze Britse tanks die in Oekraïne zijn, hebben het al even. En ook de Amerikaanse tanks die naar Oekraïne gaan, krijgen het. Munitie met verarmd uranium. Wat is dit precies? Verarmd uranium is een restproduct dat vrijkomt bij de verrijking van uranium. Dat wordt gebruikt voor bijvoorbeeld nucleaire energie. De radioactiviteit ligt hierdoor een stuk lager, waardoor het niet meer voor een nucleaire reactie kan zorgen. Maar op het slagveld is het erg effectief. Verarmd uranium heeft namelijk een zeer grote dichtheid en is ruim 1,5 keer zo zwaar als lood. Daarnaast is het brandbaar bij een hoge temperatuur. We leggen de impact uit aan de hand van deze 2 tankgranaten. In deze zit verarmd uranium. Dit wordt toegevoegd aan het uiteinde van de granaat. Doordat dit metaal een hoge dichtheid heeft, kan het eenvoudiger door het panzer heen boren. En omdat het brandbaar is, vliegt het in brand nadat het een panzer heeft doorboord. Dit zorgt voor een nieuwe explosie in de tank. De munitie is niet illegaal. Verarmd uranium wordt niet gezien als een nucleair wapen, maar als een conventioneel wapen. For me, it's just another piece of metal in the arsenal. And I think that it has, if you think about it, it's just a little bit better quality munition. Maar de inzet is niet onomstreden. Verschillende onderzoeken door de jaren heen wijzen op soldaten die ziek zijn geworden of nierfalen kregen na het inademen van de dampen die vrijkwamen na een explosie. Maar bij de onderzoeken is er geen onomstotelijk bewijs dat de kwalen aan verarmd uranium liggen. Het Internationaal Atoomagentschap waarschuwt dat de bodem besmet kan raken door achterblijvende of misgeschoten granaatdelen.